Justitie had Joert een jildboete van 10.000 euro eerste in de rechtszaak over het drama met de dugout bij SC Twiesel. Waar het ongeluk, waarbij de dugout Fjouwer en Hilly Instwatte, kan het 10-jarige Irsa de Bruin om het leven. 4 oren ben rekken verwoenen. De zaak waard Joert behandelen in de rechtbank en verslaghouder Auke Zelderust volgde de zaak Joert. Ja, Auke, aan het begin van de rechtszaak van de morgen wat zijn, dit is een zaak met alleenig verliezers. Wie dat eigenlijk een beetje de teneur Joert? Ja, dat is wel sessie de hele dag terug. Want als je nou advocaat bent van de verdediging, dus van SC Twiesel of advocaat van de nijbesteden en de troffen families, elke een weet de Joert wel over is, dit het net in wollen wat er toen gebeurd is op die bewuste dag in 2014. Op 21 mei 2014 staat de dugout op de sportvelden van SC Twiesel in. Daarbij komt de 10-jarige Irsa de Bruin om het leven en rekken 4 oren verwoenen. Uit onderzoek doch blikken dat de dugout tot de jestwarm en hier daarvoor zwiers kan sharen is en daardoor net meer deugdelijk. In een emotionele rietsgeerkomst door het dugout-drama vertellen ouden wat de impact West had. Het doet het ongelooflijk veel pijn wanneer je bedenkt dat dit drama voorkomen had kunnen worden. Er zijn zoveel vragen die dan in je opkomen. Zeker wanneer je achteraf foto's ziet van een scheur in de dugout en een foto van voetballers die naast de dugout staan omdat zij er niet meer in mochten zitten. Honderden band die mij doorgaan het squaltoernooi binnen het sjoegen van het drama. Advocaat Liesbeth Poortman stiert troffen families bij. Ze had intussen van meer dan 20 mensen vergoeding van psychische skeerregelen. En een groot aantal van die mensen hebben dat ongeluk of direct gezien, of ze zijn nadien daarmee geconfronteerd geweest. En die mensen die lijden dus allemaal schade en dat hebben wij opgevat als shockschade. Het ministerie wil eerst net vervolgen, maar na een klacht van 4 gezinnen bij het gerechtshof, maar het ministerie dat wil waan. Daarom had SC Twiesel Joert voorkomen van deertro schuld en het tabbrengen van zwierlichamelijk letsel. Nou, oer SC Twiesel, wat zei de voetbalclub zelfs eens Auke van wat haar verwieten wordt? Ja, de voetbalclub waard vertegenwoordiger toch een bestuurslid Joert in de rechtbank. En die zei Joert van ja, wij wisten van die skeer, van die stwarm dat er een toeker van zo'n meter en, lang en 30 centimeter dik op die dugout vallen. Wie dat wisten wij, dat hebben we ook melden bij de gemeente. Maar wij hebben nooit weten dat dat gevaarlijk wezen koe, dat het fatale gevolgen had koe. En maar dat Openbaar Ministerie toch de Joert echt oorzoer. Er zijn een aantal momenten geweest waarop heel nadrukkelijk die scoren in de zijkant van de dugout te zien wien. En dat wie het moment was om als club denk ik maatregelen te treffen of in ieder geval onderzoek te doen naar de kwaliteit van de dugout. Dat hebben ze nadien en dat verwiet hij hem de club? Nou, dat hebben ze nadien. Ze hebben het in die zin die dat ze zeggen van ja, we zijn maar een paar maal aan heen. En ik denk dat dat in onvoldoende mate onderzoek is om vast te kunnen stellen of het echt wat met die dugout aan de hand is. Het bleef een groot drama vanzelfs wat hem afspelen had Auke. Hoe reageerden de nijbesteden Joert op? Ja, de nijbesteden en orentroffen families wie een Joert in de rechtbank. En lieten haar vertegenwoordiger terug Liesbeth Poortman, haar advocaat. Ze kon zelf het wordt net vieren, dat wie te emotioneel. Maar Liesbeth Poortman lies ik een verklaring voor van de mem van Irsa. Ik zal daar even wat uit voorlezen. Dit gaat letterlijk door merg en been. Irsa, onze sportieve, lieve en levenslustige dochter. Zo onrechtvaardigd. Dit had voorkomen kunnen worden. We moeten het aanvaarden, maar accepteren zullen we het nooit. We leiden een leven waarin je verder moet, waarin je niet verder wilt. Dat wie de woorden van de mem van Irsa Joert. Ja, dat zijn indrukwekkende woorden om te jaren. Advocaat Jalling van der Goort van de voetbalclub, die kwam van een beetje ek on het wut. Wat zei hij? Nou, hij zei dat het vreemd is dat de voetbalclub SC Twiesel voorkomen had. Want er binnen ook orenpartijen op die dag belutsen was bij het evenement. Hij zei zelfs van dat de SC Twiesel helemaal niks met dit evenement te krijgen hier. En wat is de rol van de gemeente? De gemeente is eigenaar van de accommodatie, is ook de verhuurder. En hij zei het van, ja, als verhuurder moet je goed op je woord passen. En als dat wat in gebrek is, moet je dat herstellen. En boven dat zei de advocaat van, ja, ik vind net dat er sprake is van schuld voor de sportvereniging. Want ik al zocht je dat er een skeer is onder de dugout. Nooit kun je weten dat dit het gevolg wezen koe. Zo'n dramatische oorlog op 21 mei 2014.